superleuk. Roze, oranje en groen. Ik heb mooi het fruit in lezen, dacht ik zo. Oh jongens, echt. Ik ga de tas vol. Check dit. Al de rare spullen die elke. Ja, die gaat zo helemaal. Waar is dat nou? Doei. Wat is? Dit is er. Hey. Goeiemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben even in Ljouwert, want zoals ik je al verteld hier, hebben we mijn kwarten opnames van de Chitsvlagveskes, al die leuke bennenveskes. En van een van die veskes, het veske Fruit, gingen we echt een videoclip maken. Nou ja, Fruit zei het al, dus fleurige kleuren, printjes met fruitding. Dus ik zal even op zoek naar wat omklaring voor het decor in fruitsferen. Het waar is nog net echt fruitachtig, het is al hier rein, triest. Maar ik maak er een fleurige middag van. Ik zie je om fleurig spul, fruitspul. Nou, check dit dan. Echt superleuk. Roze, oranje en groen. Ik heb mooi het fruit in lezen, dacht ik zo. Beginnen er. Cool aanmerken met citroentjes. Vind ik leuk. Kijk nou wat dingetjes van mezelf. Mooie dweil. Leuk. Hier vist vol leuk spul, jongens. Het is wel heel schattig. Misschien ter decoratie of zo wat. Al die fruitdingetjes. Goed. Nou, ik ben heel goed slagen. Ik zal op naar de kassa. Nou, ik ga de auto vol met al je spul van de clip van Fruit. Heel fleurig en heel prettig met fruitprintjes. Dus, nou, net als mij moet het wel goed komen. Ik krijg nog hulp van Boukje die hier een mooi kruim kan regelen. En ja, eigenlijk het enige wat ik nog even echt regelen moet is echt fruit. Want we willen werken met, natuurlijk met echt fruit en groenten. Dus, en wat bakjes, maar mijn zus en mijn zusje hier echt nog van alles wel thuis. Dus eigenlijk het enige wat ik nog regelen moet is het echte fruit. En we willen nog even wat knutselen. Maar dat wil ik aanzetten bij zaken en jaren. Dan echt een fruitbeam uit hout en dan mooi schilderen met appeltjes erop of sinaasappels, even zien hoe en wat. Dus dat is nog wel even een grote klus natuurlijk, maar de basis is er. Dus zoals ik onklein ga ik al eigenlijk wel alles binnen. Dus ik heb wel een fleurig die heel van mij. Ik ben nu nog even onderwijs naar de AVOEK. Ik wil even wat nieuwe boekjes helpen, want ik ben eigenlijk alle boekjes die ik ga, die hebben we al een paar keer lezen. Dus ik ben wel taal om wat nieuwe boeken. Ik vind het altijd wel leuk om daar even om te struinen en om te zien hokke nieuwe boeken. Zowel van Ben als van mezelf altijd binnen. Kist net sliepen liet ze weer. Leuk. Nou, begin naar binnen. Nou, deze staat al heel lang op mijn verlanglist. Pietje Fjouwer. Maar heel leuke illustraties. Dus die gaat sowieso mij. En ik tel rond 100. Vind ik wel heel leuk om nou, maar Ildo het tellen wat te beginnen. Dus die twee gaan sowieso mij. En dan zit ik nog even struinen wat er verder nog te vinden is. Misschien van zaken of... Oh, dit is echt wel heel leuk trouwens. Wekker weer. Zo vol elkaar jongens. Het is gewoon lastig. Battelen boesen. Altijd goed. Oh jongens, echt. Ik ga de tas vol. Check dit. Een hele stapel nieuwe boeken. Superleuk. Dus ik laat thuis even zien wat ik al hier nou uiteindelijk uitkeersen heb. Maar genoeg leuks om de komende weken weer te lezen. Mij en voor de band. Ik ga op naar Broeksterwaard. Elke keer zo'n lekker broodje halen, dus goed regelen dacht ik zo. En van de middag maak ik nog even wat regelzaakjes eraan. En misschien als ik nog die het oer ga, nog krijg ik even bij Beppe Klaasje in de bandjes. Misschien weer, maar ik even zien hoe het alles rent. Al de rare spullen die elke. Ja, die gaat zo helemaal. Waar is dat nou? Van de Fruitclub. Oh. Al die mooie kleurtjes, fruitprintjes. Wat haast van lekkers hellen. Dit is voor mij? Ja. Yes. Ja, of deze. Carpaccio. Beide carpaccio. Nee, ik wil die bruin. Of doe maar Thaise kip gewoon. Maar hij is meer te pittig. Lekker. We gaan even lekker eten.
En dan laat ik je aansneuzen hokke boeken. Ik hel bij de aanvoer en al het spul van de clip. A few moments later. De stapel boeken die ik krijg ophellen. Ik wil ze toch even in het kwart met hem terugnemen. En later neem ik ze wel even volledig nog met hem terug. Maar als allereerste had ik hier gas op het dak. En dit is eigenlijk een beetje op het leesniveau van zaken. Maar dan natuurlijk in het Fries. Help, pieperjoep. De hoen wil me bieten. Ik sjuch zijn tosken. Stel die net aan, zei Eve. Dit is Hup, uws hoen. Hup is altijd blied. Nou, en de reden dat ik echt nou leesboekjes van zaken uitkies, nou, hij is natuurlijk druk aan het lezen op squallen, maar dat ben eigenlijk alweer Nederlandse boeken. En ja, de ben leren op deze leeftijd gewoon zo rap. En ik denk, dat mag ik gewoon bijwijzen. Dus ik ben van plan om met hem snel dan ook even Friese boekjes echt hem lezen te laten. Zodat er ook bekend wordt. Maar de Friese taal, hoe is dat lezen mag. Er zitten toch wel wat oren dingen in, met dakjes en streepjes. Dus ja, vandaar gas op het dak. En dan had ik nog hier, de zaak ik zelf lezen. Dat is De Hutte. En dat leek me wel echt een beetje een stoer boek. Want het onderwerp van een boek is toch wel heel belangrijk om die ben wat te boeien. Dus, en dat is echt gewoon, kinderen echt zelf lezen. Is wel iets lastiger al. Dus dat wordt de tweede. En dan had ik nog wat leuke boeken voor Ilda. Ik liet hem hier in een winkel van de aanvoer al even zien. En dat is Pietje Fjouwer. Pietje Fjouwer staat al heel lang op mijn verlanglist. Ik had de illustraties zien en nou, die ben gewoon hartstikke mooi. Dus ik zal er even een beetje terug blazen om een beetje een idee hebben. Nou, dit vind ik gewoon prachtig. Ja, wel simpel, maar heel duidelijk en mooie kleuren. Dus, nou, die lees ik met kwart wel eens even met Ilda om je vader. Dan kan ik zien wat er ook gaat. En ik leer hem dit boek zien. Ik tel om het 100. Nou, Ilda is nu op mijn leeftijd dat ik ze stadig gewoon wel wat mij haar beginnen kind te tellen. En nou, dit is op een mooie fleurige wijze is dat dan ik echt dwaan. Dus hier is het bijvoorbeeld volle moanne, in moanne, 2 lietse hoentjes, nou, allerlei fleurige plaatjes erbij. Dus daar ging ik aan met Ildo. En ik denk dat zaak het stiekem echt nog wel heel leuk vindt, omdat Ildo vat te lezen. Dus die ga ik tel om het 100. En dan als laatste. Deze kwam ik nog zien in de winkel en die is gewoon heel fleurig. En mijn flapjes. Mama Shin, hoe mooi is dit? Nou, en ik weet gewoon dat Ilda dat echt prachtig vindt. Dit zijn wel boeken die met Ilda net alleen nog in handen krijgen. Want dan lezen de flapjes eraf. Dus het moet wel echt mij haar lezen worden. Dus die gaat wel even een plankje omheen. Maar ja, ik vind dit gewoon echt geweldig. Dat 3D. Superleuk. Dus deze boeken krijgen de komende weken voor de vlog. Wil te zien hoe het er ook gaat en hoe ze eruit zien. En misschien is het ook wat van je thuis. Ga je nog zelf goede tips van naar je boeken? Laat het me even hieronder weten. En de link van Avoek zet ik je wel even onder. Want ze ben ook gewoon online te bestellen. En kies eventueel thuisbezwaren, maar kies ik dan bij de winkel ophellen. Dus laat me even weten of ik het boek je leuk vinden. En of er misschien wat van je tussen zit. Doei! En ik wil natuurlijk nog Lons Winkels West voor spul van de fruitclip. En ik ga het nou even mooi uitstald. Check dit. Ik denk, dan krijg je toch een beetje een beeld van wat het sfeerke wat wordt op een set aansen. Nou, echt mijn printjes. Ik zeg dit nog. Wel leuk voor die liedjesvrouwen van Famke Loos en Ilda. Een blender. Begin ik echt fruit de blenderen. En dan kan dat daarna hier mooi in. Mandjes wat fruit. Tafelkleedjes en wat kleedjes voor het groen om aan te klaaien. Dus super leuk. En mijn blouse is binnenkwam. Die ik eens om heb in de clip. Dus die laat je maar even zien. Doei. Dat is deze. Die. Echt fleurig. Past mooi bij de tinten. En daarbij wil ik dan even zien deze. Dit groene jasje. Dus een beetje deze combi. Past daar mooi bij, dacht ik. Mooi fleurig. Zoals ik zei, fruit maakt nog even echt haar. En wij willen nog wat decorstick, maar iets wat bien met haar. En Boukje hier nog een heel mooi kraampje. Mijn zus Afine hier nog een kraam thuis. En nog wel wat van die winkeltjes spul. En Ilse ook nog wel. Dus dat ging ik al hier even verzamelen in de komende weken. Dan wil ik alles echt even uitstellen. Misschien hier even in de hoer. Dus dat je een beetje een beeld hast hoe het dan beeld kostiert.
Maar de basis heb ik, dus ik ben heel erg tevreden. Ik zou zeggen, vond het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als telefoon. Hey, want een nieuwe chitsvlog. Hey hoi!